ik ben Emma en we doen mee aan de Vierdaagse omdat het is gewoon leuk en het is gezellig en het gaat natuurlijk om het lopen. Ik ben Shakira en het is gewoon precies hetzelfde. Het is gewoon heel gezellig en je kan gewoon met klasgenootjes lopen. Het is gewoon gezelligheid eigenlijk. Ik loop de 10 kilometer. Ik ook. Oh, dat is een heel eind lopen. Ja. Ik heb vorig jaar ook al de 10 kilometer gelopen, dus was het al gewend. Nee, ik heb vorig jaar de 5 gelopen. En viel het mee om nou de 10 te lopen? Ja, het was wel een eind ver, nu de 10 kilometer. Maar het was wel leuk. Zou je nog verder kunnen lopen? Misschien, ik weet het niet. Ik denk dat ik volgend jaar aan de 10 ga meedoen. En hoe vond je het vandaag? Heel leuk, heel leuk. Ik vond het echt bijna de leukste wandeling, denk ik. Want de eerste keer gingen we naar het industrieterrein. Maar dat vond ik niet zo leuk, want het was een beetje saai. Dus dat vond ik niet leuk. Maar de rest van de tocht vond ik wel leuk. Het was leuk en je kon goed lopen. Het waren leuke wegen. Was het vermoeiend? Ja, een beetje. Ik hoor de muziek nou en gaan jullie nou met de muziek mee? Ja. Oké, veel succes. Dankjewel. Doei. Ik ben Werner van Pamer, ik ben groepsleerkracht op openbare basisschool de Berenburg in Oostburg. En wij hebben vandaag net de avondvierdaagse weer gelopen, voor mij al heel veel keren. Voor de meeste kinderen ook al een paar keer. En het was mooi weer, dus we hebben het heel erg getroffen dit jaar. We hebben het ook wel eens anders meegemaakt dat we helemaal nat waren, maar dit jaar was het prima loopweer. En u stimuleert de kinderen ook om mee te doen? Tuurlijk. Vanuit school natuurlijk. Meestal is het niet echt nodig, want als er een paar meelopen, dan besluiten heel veel andere kinderen, nou dat wil ik ook wel. En natuurlijk zijn er ook altijd kinderen die het niet leuk vinden. En daar worden ze gewoon vrij ingelaten. Maar we zijn altijd met een hele grote delegatie van de Berenburg aanwezig bij de avondvierdaagse. En achteraf deelt u de medailles uit? Ja, sommige scholen doen het de volgende dag op school. Maar ik vind het erg leuk om de medailles gelijk na afloop uit te delen. Omdat de meeste, het zijn jonge kinderen. En die medaille, daar lopen ze echt voor. Dus dat is echt de beloning die ze dan krijgen na afloop van de avondvierdaagse.